Hallo met Christel. Ik heb nog een dek. Ik ben een beetje achter me te laten zien, dus ik daar ga even wat inhalen. Dit is de Mystic Oracle van Carissa Melado. Het is minder mooi als het dek hiervoor, maar het is op prijs was dit een stuk goedkoper natuurlijk. Dit is al wat ouder dek, denk ik. 45 kaarten en er zit ook een handleiding bij van 160 pagina's. Het is een beetje Griekse godenachtig. Er zit een boekje bij. Binnen is het gewoon geel. Een boek, ja, best wel een groot boekje. Het is glad. Het is natuurlijk altijd weer in het Engels. Zwart-wit tekeningen van de kaarten. Dit is de achterkant, de acteurs. Kijk hoeveel, ongeveer twee pagina's met tekst. Is wat deze Griekse goden betekenen en dan krijg je de boodschap ervan, de message. Kijk of er een legging bij staat. Misschien voor een introductie staat er. Ja, drie kaarten. En vijf kaarten en zes kaarten legging. Oh, nog veel meer. Nou, verschillende leggingen dus. Oké, dat was dit boekje. Mooi glad. De kaarten zijn ook wel mooi glad. Dus niet te dik en niet te dun, een beetje ja, tussenin eigenlijk. Glimmend. Maar ik zal ze even laten zien. Intuïtie. Kaarten blijven een beetje aan elkaar plakken toen ik ze kreeg. Dus Atlas. Helios. Het is ook de zon, hè? Iris Harmony. Deze betekent ook verlichting. Daarom die zon. Crossroads. Pandora. Hoop. Healing kaart. Is het nou dubbel? Nee. Hermes. Message. Een boodschap. Eros desire. Aphrodite, love, Dionysus is freedom, wakker worden, awakening, and play, Gaia, the mother, moeder aarde, the underworld, kijk ze blijven een beetje plakken. Onderwereld, Poseidon, Earthshaker, Harvest, Yuti, Wisdom, Athena, Hestia, Home, dat is dezelfde als deze. En dan krijgen we Ares, Battle, Werk, Natuur, en dit is Helen of Troy, Beauty, Destiny, Secret Union, heilige samenkoming. Ja, dat is eigenlijk wel de geliefde kaart, zo te zien, hè. Doodkaart. Glorie. Orpheus. Fate. Geloof. Odysseus.
Odysseus, The Journey, Hercules, Krachtkaart, en zie ik maar met die leeuw. Inspiratie, noem maar niet even de naam. Rhea, Protection, mooie zwaan. Cronus, Cycles. Staat hij met zijn sikkel. Scary Vice. Eos, New Beginnings. Nieuw begin. Zeus, Divine Expansion. Ja, ze zijn allemaal Griekse goden, hè? Apollo, Clarity. Artemis, Purity. Persus, Courage. En dit is Uranus, de Vader. Humility. Hemera, Rebus. En dit is Pontus, de Unknown. Het onbekende. Dat was deze set. Ik hoop dat je het leuk vond. Elke set is natuurlijk weer anders. Ik ben benieuwd naar de boodschappen. En hoe ik ermee ga werken straks. In ieder geval tot de volgende keer. Word lid. Word abonnee. Voor nog meer kaartendecks en alles. Readingen van alles nog wat. In ieder geval tot de volgende keer. Doeg!